Welcome, Weegschaal. It is the month van January, the year from 2020, 2022, 3-2. We gaan even kijken Januari, Februari en maart. January, you have the energy van de leiderschap, okay? February heb je de energie van zorgen, heleboel zorgen in februari. March, you recognize dat je gaat weg van de situatie, omdat je recognize dat de situatie dat je hierin zit is niet goed en je gaat weglopen, oké? De number voor jullie is 3, 9 en 8. Schrijf maar op, 3, 9 en 8, oké? Nou, we gaan even kijken. De maand van januari. Jullie have some sort of a problematic situatie mee te maken. En het heeft mee te maken met een ram en een weegschaal. Dus jullie weegschaal, problematic situatie, zorgen. Je bent op zoek naar innerlijke kracht. En heleboel van jullie hebben problemen met je moeder of met de kennis. Dat is een ram of een leier of een boodschatter. En ik zie een heleboel problematic situatie. Je probeert deze situatie in balance om te brengen. Je zit te bidden en te hopen voor some soort of oplossing tot het probleem dat je hebt mee te maken met een weegschaal en een leer. De rechter komt op keihard op een vriend of een kennis. De rechter wil dat een vriend of een kennis gaat heleboel geld even gaan terugbetalen. Jullie weegschaal mensen samen met een Leo. Als je had een relatie met een Leo, deze Leo wordt kapot en hij moet heleboel geld even gaan terugbetalen. Als je was getrouwd met deze Leo of je hebt een kind met deze Leo moet heleboel geld even gaan betalen voor kinderen. Bijslag en dat soort van situatie. De rechter komt keihard dat deze Leo moet heleboel geld even gaan terugbetalen. Voor sommige van jullie is een Leo, sommige van jullie is je ex, sommige van jullie is je kindervader. Dat soort of problematic situatie. Mensen nou recognize dat een crave was degene dat geeft jullie weegschaal some sort of a reisdocumentatie of een auto. Some sort of a problematic situatie. Sommige van jullie Leo gaat besluiten even te gaan reizen en te gaan inwonen bij een visman, oké, of een crave man. Heleboel van jullie weegschaal is verliefd op een crave man of een visman. Dus kom op als een crave man. Mensen gaan even recognize dat some sort of a reisdocumentatie dat sommige van jullie weegschaal hebben, is een crave dat het voor jou gecreëerd. Is dus je partner. Heb je een relatie? Heb je some sort of a relatie met een crave? Ik zie dat sommige van jullie gaan besluiten om naar een crave te gaan wonen, oké? Of kan samenwonen met een crave. Ik zie dat sommige van jullie is verliefd op een crave en besluit om samen met deze crave te gaan wonen. Some sort of a problematic situatie komt op het reisdocument met een crave. Je wordt daar aangehouden ook bij. Dus wees voorzichtig en blijf auto. Omdat de crave dat sommige van jullie is bevrienden weten. Een crave, een buitenlandse crave. Je gaat even achterkomen dat deze crave is een heleboel probleem. De rechter komt keihard op aan een ram en een weegschaal. Een ram en een weegschaal heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. En de rechter gaat deze mensen pakken voor some sort of a reisdocument of een vergunning of zo. Some sort of a illegal race of dat soort dingen. De rechter pakt deze persoon. Dus het komt op in verschillende vormen met deze mensen dat jullie hebben mee te maken. Oké? De maand van februari, 9 van zware, zit niet goed. Maand van februari zit echt niet goed. Ja, de 9 van zware. En de 9 van zware komt op waar problematic situatie. Als je bent getrouwd met een vis, kreef of scorpion, some sort of a problematic situatie met deze man, je komt daarover. Als deze man is je boss, some sort of a problematic situatie, je wordt succesvol over deze zakenman, of je boss, of je supervisor, of je partner. De problemen dat je hebt,
met deze man je wordt succesvol overkomen. Is een situatie waar some sort of a scheiding, deze man moet uit de huis, that sort of a situatie. Now, some sort of a contractual, merci, some sort of a contractual overeenkomst, huwelijk. Mensen nou komen achter, dus ik zie some sort of a bericht komt uit over some sort of a huwelijk. Misschien had je getrouwd met iemand en vergeten. Deze persoon misschien overlijden of wat het is. Some sort of a contractual agreement moet worden getekend in deze maand. A tower moment is here for a young Ramli of boodschap man en zijn family. Mensen recognize dat deze man en zijn family heeft gelegen en bedriegen. Voor sommigen van jullie, ik ken je broer family. Tower moment, problematic situatie. Mensen recognize dat deze young Ramli of boodschap person heeft iets gedaan dat was niet door de boek. Hij en zijn family is in een groot probleem. Misschien is je partner. En je partner en zijn family is in een groot probleem. Oké? Some sort of a good news come voor jullie misschien de eind van je huwelijk. Of good news voor een nieuw contract komt op voor jullie. Dus dat is positief. Dus als je hebt gesolliciteerd en je contract moet binnenkomen in de maand van februari, krijg je dat te horen. Dus je wordt succesvol. En this is good, omdat jullie Weegschaal was getrouwd met een Ramli of boodschap man. En deze man en zijn family creëren heleboel chaos voor jullie. En je wordt succesvol overkomt deze man en de problematische situatie dat hij of zij, het is een hij, have creëerd voor jullie Weegschaal. Dus je wordt gescheiden, je scheiden is final in de maand van februari. Dus als je voor een tijdje uit elkaar gegaan, maand van februari, je scheiden is over. Als we bekijken, de maand van maart is een emotional maand. Is een maand van je gaat vooruit gaan. Emotioneel loop je weg van een problematische situatie. Sommige van jullie Weegschaal hebben some sort of a probleem. En ik zie dat de stiermaker of steenbokvrouw gaat even duidelijk vertellen dat jij bent niet degene. Sommige van jullie Weegschaal hebben iets gedaan tegen een stiermaker of steenbokvrouw. En de vrouw gaat stevig in zijn schoenen staan tegen jullie. En de leugens en deceptiveness, de vrouw gaat even laten zien de waarheid dat jullie Weegschaal heeft gelegen en bedriegen. Dus mensen nou recognize dat jullie Weegschaal hebben een stiermaker of steenbokvrouw onder de tafel gegooid. En deze jong steenbok heeft gelegen aan bedrieger. Je wordt succesvol omdat je komt achter dat een jong steenbok vrouw had de waarheid niet verteld. Omdat je komt allemaal uit in de maand van maart waar mensen komen achter dat een jong steenbok vrouw tussen de leeftijd van 29 en 50 heeft gelegen en bedrieger. Mensen is nou van op de hoogte dat deze vrouw heeft niet de waarheid verteld. Je wordt succesvol. Deze jonge dame heb je in een heleboel problemen gebracht. Dan de energie van de hermit. En dit is best wel goed. Want ik vertel jullie, wanneer je ziet de energie van de hermit, dat betekent, some sort of informatie komt uit. En als je kijkt met deze kaart vertel je over de leugens dat iemand zit om te vertellen. Dus eind van maart kom je achter dat een jong steenbok, deze persoon is tussen de leeftijd van 25 en 50, heeft iets gedaan dat was niet door de boek. Misschien is je zus, is een steenbok. En mensen nou recognize en hebben details en informatie wat deze persoon heeft gedaan. Alles is nou boven water. Dus wees voorzichtig. En mensen nou recognize wie is de echte moeder voor deze stiermaak of steenbok person. Wie is de moeder, oké? Dus het is problematische situatie. Misschien is je dochter en de moeder zegt tegen jou, ja, je moet er zelf voor je dochter even gaan bekijken. Dus ik zie dat in de maand van maart een stiermaker of steenbok maken beslissing. En deze vrouw gaat alles vertellen. Vanwege dat deze vrouw ziet
dat mensen zat niet de waarheid te vertellen en creëert heleboel chaos. En de vrouw nou staat stevig in haar schoenen en staat stevig tegen jullie op. Oké? Dus wees voorzichtig wat gebeurt je. Sommige van jullie is je vrouw, sommige van jullie is je moeder, sommige van jullie is een oude persoon dat even stevig in zijn schoenen staan tegen een situatie. Ik hou van jullie. Ik ga. Namaste.